bent mantelzorger als u zorgt voor een naaste met wie een persoonlijke band heeft. Kan bestaan uit een hulp in het huishouden, praktische steun en emotionele steun. Zeg toch schoen, als ik van de namen kunt doen. Oh, heerlijk schat. Ja, stieg mich de was even wegstreken dan. Wacht, dat is de huil weer. Nee, en ik meen voor anderlui zorgen. Mantelzorg. Oh, meneer gaat weer de Sinterklaas uithangen. Ik zal de mantel en de meter even van de zolder afholen, is dat goed? Eerbaar. Ach, laat het maar. Het is goed dus. Zeker is het mooi om voor iemand te zorgen die je dierbaar is en die door ziekte of een handicap op jouw hulp is aangewezen. Daardoor kan iemand vaak langer in zijn eigen omgeving blijven wonen. Veel mensen zijn mantelzorger zonder dat ze het zelf weten. En vaak zie je dat zo'n mantelzorger steeds meer taken op zich neemt, waardoor zijn werk en sociale leven ernstig onder druk komen te staan. Nou, in deze aflevering van Groot Verijn staat de mantelzorger centraal en gaan we na welke mogelijkheden er zijn wanneer die zorg te zwaar wordt. Ja. Wiel en Ellie kennen elkaar al van vroeger. En als Wiel in 2008 hoort dat Ellie aan Alzheimer lijdt, is het voor hem de normaalste zaak van de wereld om haar zo nu en dan een beetje te helpen met dingen die Ellie niet meer kan. Inmiddels zijn het al lang geen paar uurtjes meer, maar zorgt Wiel 24 uur per dag voor Ellie. En hij is aan het zwemmen. Ja, dat is normaal. Dat is normaal als ze zwemt. Zou je een beetje tafel kunnen dekken, kind? Gaat dat? Ja? Die of die? Nee, kom maar, hij zit. Kom maar zitten. Nou, kijk eens heen. Ze is een zeer bereisd vrouw. Deed alles alleen. Waar eigenlijk de meest zelfstandige vrouw wat ik ooit ben tegengekomen. Ja. Die, ja. Ja. Van hij uit, hè? Ja. Ja, en dan pakken we 2 teleurtjes eventjes, als we even 2 teleurtjes pakken. Ja. Ja. En die vinden we daar, de teleurtjes. Zo. Nee, kom maar, hij zo. Die is hij. Hij ziet de teleurtjes. Niet zo hè? Ja, hij zo. Ja. Maar als we de teleurtjes even daar opleggen, als er was. Ja? Och, die. Nee, dat zien geen teleurtjes, dat zien flessen. Hij zo. Oké. Die moest hij neerleggen, ja? Oké, ja, dat is goed. Ja. Ja? En dan leg ze daar nog in, als er was. Daar. Ja, maar dan moest die zitten. Boe. Daar moest die zitten dan. Hey. Ja. Oké. Nou, dan leg ze dat mens dan weer lekker hoe is het. Hoe sticht ze? Ja. Hoe wist je dat? Hé, zo zit ik daar, hè. Hoe bakken van het brood. Ik had zoiets van, ik ken Ellie. En ja, wat stelt nu een uurtje per dag voor, of wat dan ook. Dus ik ben dus weer inderdaad begonnen met een uurtje per dag. Meestal, ik had financieel, of weet ik wat allemaal, want dat ging dan niet meer. De computer, dat was het lijstje geworden en zo gaat allemaal. En op een gegeven moment, ja, we hadden 2 uurtjes op een dag, we hadden 3 uurtjes op een dag. Ja, en dit is nu 24 uur per dag is het geworden. Ik had een heel druk sociaal leven, maar vanwege het stukje mantelzorg, wat nu alleen maar meer is geworden, ja, valt dat sociaal leven eigenlijk weg. Ja, en daar moesten we oppassen. Dan moesten ze zorgen dat ze toch meer op voor hun eigen huis. Dus ook de mantelzorger heeft echt wel begeleiding nodig en steun nodig van anderen. Anders redt het doet hem voor de niet. De meeste mantelzorgers kiezen daar niet bewust voor. In de meeste gevallen overkomt het je gewoon en vaak verandert het je leven enorm. Een stukje hulp en ondersteuning kan dan wonderen doen. Daarvoor kun je in Zuid-Limburg terecht bij het steunpunt mantelzorg. Pia Bronkhorst is mantelzorgconsulente bij steunpunt mantelzorg. Zij kijkt samen met de mantelzorger of en welke hulp en ondersteuning er eventueel nodig is. Mantelzorgers hebben over het algemeen vaak moeite om hulp te vragen. Dat merken wij gewoon. Dat op het moment dat iemand ziek of hulpbehoevend wordt, dan gaat die partner of dat familielid gaat volop zorgen. En vergeet wel eens dat het nog een hele tijd kan duren dat hij moet zorgen. Dus hij springt daar volledig. Ja, dat doe je automatisch natuurlijk. Hè. Ik bedoel, je gaat helpen, je wil zorgen. Maar op een gegeven moment heb je niet in de gaten dat dat nog wel jaren gaat duren. En dat je op een gegeven moment toch hulp nodig hebt. En dat je niet alles alleen kunt doen.
De mantelzorger is onze cliënt. Kijk, alle zorg draait altijd om de patiënt. Hè. De huisarts komt voor de patiënt, de thuiszorg komt voor de patiënt. Maar er vraagt eigenlijk bijna nooit iemand aan die mantelzorger, hoe is het nou met u? En dat is onze kant, wat wij dus doen. Wij vragen aan die mantelzorger, hoe gaat het nou eigenlijk met u? En hoe kunnen we u helpen? Nou, zet u. Let's gaan zitten, ja. Wij geven onder andere informatie en advies. Bijvoorbeeld informatie over waar kun je zorg krijgen. Wat zijn er voor verschillende thuiszorgorganisaties. Of hoe zit dat met een persoonsgebonden budget. Wat is dat eigenlijk? Wat ook een hele belangrijke taak van ons is emotionele ondersteuning. Dat wij dus samen met iemand bekijken wat betekent dat nou voor jou om mantelzorger te zijn. Wat betekent dat in deze situatie? Waar loop je tegenaan? Hè? Maar vooral dat luisterend oor. Gewoon iemand eens erkennen en waardering geven voor wat hij doet als mantelzorger. Kunt je mij eens vertellen wat voor u zelf veranderd is sinds dat uw vrouw dat herseninfarct heeft gehad en wat voor u in de relatie veranderd is? Ja, dat is eigenlijk de wereldje stil op de kop, hè, dat gebeurt. Dus 's nachts gebeurt om 3 uur. Ja, het is meteen veranderd, alles komt op de golf, ja, dat is gewoon vreselijk. Wie houdt hier dat vol? Wat doet je zelf om de batterie weer op te laden, de accu op te laden? Ja, in het begin wordt het heel moeilijk, maar dat kost lastig gewerkt, omdat de hulp van mij eigenlijk constant nodig had. Nu hebben we alles een klein beetje geregeld. Ze gaat nu 2 dagen naar het SGL. Een dagverblijf, 2 dagen, zitten ze in Zonderhuis en dan kan ik lekker gaan sporten. Mantelzorgers worden naast hun zorgtaak ook vaak geconfronteerd met een wirwar van regels en instanties. Op zo'n moment kan een mantelzorgmakelaar uitkomst bieden. Als mantelzorgmakelaar ben ik degene die voor de mantelzorger bijvoorbeeld een persoonsgebonden budget aanvraagt, een zorgindicatie aanvraagt bij het CIZ, met de gemeente gaat kijken voor welke voorzieningen iemand eventueel in aanmerking komt. Maar ik kan ook meekijken in bijvoorbeeld verzekeringen van mensen, in hun financiële situatie. Eigenlijk ook alles wat rondom die mantelzorg speelt, maar waar die mantelzorger wel vragen over heeft. Hoi, gesticht u. Ten auto poetsen. Dat wordt proper zien, want ik heb me opgegeven als mantelzorger. Hè? En dan ga ik gestreden met mevrouw Gerardu, gaan naar het hospitaal, want die heeft wij ja niet meer. En voor wat moet die auto dan propel zien? Ik denk dat mevrouw Gerardu propel moet zien. Kunt ze ineens een keer serieus zien? Denk dicht eens na wat ze voor de maatschappij zou kunnen betekenen als mantelzorger. Als je als mantelzorger ook nog een betaalde baan hebt, kan die combinatie voor extra stress zorgen. Die werkende mantelzorger kan natuurlijk in de knel komen in de combinatie tussen werk en mantelzorg. En daarin kan ik als mantelzorgmakelaar bemiddelen. En eventueel zou ik dus met die mantelzorger in gesprek kunnen gaan met zijn werkgever om te kijken van hoe kun je nu samen ervoor zorgen dat die mantelzorger en goed zijn werk kan blijven doen, maar daarnaast ook voldoende ruimte heeft om te mantelzorgen. We hebben de lotgenotencontactgroep voor mensen, partners of familieleden van dementerenden. En dat is gewoon hartstikke fijn. Mensen die zitten bij elkaar en herkennen elkaar met een half woord, herkennen ze de situatie waarover gesproken wordt. Dus dat lucht enorm op. Dat je niet heel veel hoeft uit te leggen, maar dat je gewoon, ik zeg al met een half woord elkaar begrijpt. Daarnaast hebben we voor mensen die niet zo'n behoefte hebben aan zo'n gespreksgroep, die dat toch ook allemaal wat serieus vinden, hebben we ontmoetingsbijeenkomsten en dat kan variëren van een wandeling door het bos of we hebben ook wel eens een workshop, keramiek bijvoorbeeld. Als dan op een gegeven moment die partner waar die echt dag en nacht voor gezorgd heeft komt te overlijden, dan val je wel in een gat. Want dan heb je dus niemand meer. Dan is de stap om dan weer aan sociale activiteiten mee gaan doen, is
eigenlijk nog veel groter natuurlijk. Je kunt niet meer terugvallen op je sociale netwerk, want dat netwerk is nog maar heel erg beperkt. Dus dat is ook wel een taak van ons om mensen daartoe te stimuleren om toch dat sociale netwerk ook te blijven onderhouden. En dat kunnen ze vaak niet omdat ze de deur niet uit kunnen, maar daarvoor hebben wij dus een team zorgvrijwilligers. En ze kunnen bij ons een beroep doen op zo'n zorgvrijwilliger die dan ingezet wordt voor bijvoorbeeld een middag in de week. Om ze even bij die hulpvrager te blijven, zodat die mantelzorger naar zijn kaartclubje of naar zijn weet ik wat voor contacten kan. We hebben een behoorlijk team zorgvrijwilligers, maar het zijn er nooit genoeg. De regie ligt bij de mantelzorger. Met andere woorden, de mantelzorger bepaalt wat ik voor hem of haar doe. Sommige mantelzorgers die hebben veel ondersteuning nodig en sommige mantelzorgers zeggen ook van nou, zoek mij maar dit en dit en dit uit en dan is het voor mij goed en de rest kan ik wel zelf. Dus dat betekent ook dat ik soms alleen informeer, soms informeer en adviseer en soms informeer, adviseer en overname van regeltaken. Maar dat is echt afhankelijk van de situatie. Er is een persoonsgebonden budget en dat is vrij ruim. En dat betekent dat ze voor dat geld dus de leukens inhuren om hij en werkzaamheden te verrichten, de verzorging die moet plaatsvinden, maar ook de begeleiding. Dus in zijn dag hij zien en dan gaat van alles en nog gaat doen met Ellie. En dan kan Stieg staan als mantelzorger, kan ze dan de accu oplooien door gewoon de eigen dingen weer te doen. Mijn voldoening is dat ik de dingen doe wat ze aanken. Dat vind ik belangrijk. En als ik dan zie dat ze haar humeur heet, dat ze oogleef kan doen en al, ja, dan is mijn dag eigenlijk al geslaagd. Wat is dat, hè? Dat zijn depdoekjes. Ja, dat is het ook. Nee, dat was de haarburstel. Ja, dat snap ik niet. Nee. Voor de haren te doen, voor de haren te kemmen. Dat is niet voor de haren te kemmen. Wat dan? Dat gebruikt ze voor de handen af te vegen, of voor de mond af te vegen, of wat dan ook. Ja, dan weet ik het niet. Nee. Nee. Zou het ik wethalen beneden? Heel heerlijk, ja? want ik weet bij God niet wat ik moet doen. Oké, dan kom maar gewoon even, hè. Ja. Kom eens heen. Nou, je hebt voor de haarburstel. Heb ik toch al gedaan? Ja, dat heb ze niet gedaan, maar heel laag wel de haarburstel. Zullen we de haar even kemmen? Ja. Ja, nou, dan gaan we dat gewoon even doen, hè. Nou, ze is al wel leuk opgedaan, hè? Ja, dat weet ik niet. Moet ik gewoon ja, kijken? zeker. Ja, moet ik gewoon kijken wat ze... Kijk maar eens even als het was. Ja. Ja. En hij zit, ja. Ja, dan moest ze dat even wegpakken, hè. Maar ik weet niet. Oké, dat is al weg. Ik heb het gezien, ja. Dat was het weg. Dat is de vroeger. Ja. Dat is niet. Ja, ja. Ja. Goed zo. Nou, ik zie dat deze. Ja. Nu is het weg. Nu is het weg. Ja, ja, dus het is weg. Ja. Oké. Kunnen we wel weer. Kunnen we wel weer. Ja, kom maar. Nou. Zo. Nou, zullen we dan maar eens een tas koffie maken, Ellie? Ja? Die jij, ja? Ja, die moeten we gebruiken, jazeker. Wat hij? Nee, chef. Ja, hij moet dat in, hij moet dat in. En dan wachten we even tot de koffie doorgelopen is en dan drinken we daar een lekkere tasje koffie. Is goed. Hè? Ja. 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 Zo, zeg ik nog eens een keer tot ik niks doe. Ik heb de zorg voor deze mantel. Ja, maar snap je nog niet wat mantelzorg inhoudt? Dat is zorgen voor lui die wat het nodig hebben. Jezus, Maria, Jozef. Och nee, hier daar. Meneer de grote weldoener zelf. Ja, maar mantelzorg is... Commissies doen van mevrouw Ducheteau. En daarom breng ik deze mantel voor haar naar de stomerij. Iedereen die langdurig en intensief voor een naaste zorgt, is mantelzorger. En iedereen die dat doet, kan bij ons terecht voor ondersteuning. En die heeft geen verwijsbrief nodig van iemand, geen indicatie. Het is gewoon ook kosteloos, dus iedereen kan zich hier laten inschrijven.
eigenlijk ben je heel slim als je die mantelzorgmakelaar als mantelzorger inzet. Want dat bespaart je een hoop frustratie en een hoop tijd. Wat ons opviel bij het maken van deze aflevering is met hoeveel liefde deze mensen voor hun partner of vriendin zorgen. Maar ook hoe zwaar deze taak vaak is. En we hopen dat andere mantelzorgers hebben gezien dat ze er niet alleen voor hoeven te staan. Hulp vragen mag en is zelfs noodzakelijk om het lang genoeg vol te kunnen houden. Voor meer informatie, adressen of het terugkijken van deze aflevering kunt u natuurlijk terecht op www.grootverein.nl. En dan zien we u heel graag weer terug bij de volgende aflevering. Dag!